komt de jeugd van Geul aan. Met hun discotrekker. De fanfarelub oog erachter. Helaas kunnen ze niet horen door hun boem-boem muziek. Burger. Hou me nog een pot bier en een pak zeggenmoes te vermaken. En een paar scherpe vrollie. Tegenwoordig moet dat weer met paracetamol en arbeidsketamine. Ketamine, ketamine, ketamine. Leg op de kop. Ketamine, ketamine. Joekstepellen en sonkelmuziek, dat is hoe het hem gaat. Er lag weer zo'n jong bij hun in de tuin. Alle bloempjes weer kapot, dus die geeft weer naar Ria van Jo van de bloemerie. Die oude fussen verkopen tegenwoordig, nu bloemhoorden. En wat denken ze? Ligt daar godverdomme weer zijn kutjong in. En Marie van ons, die durft zijn zin niet meer over straat als die met die discokarren komen. Marie gaat terug naar binnen of ik riet tegen warra. Is ook altijd gaat met de jeugd. Jeugd maakt alles kapot. Dat is toch geen gezelligheid? Nee, ga terug naar binnen! Zonkelmuziek en joekskapellen. Dat is pas vastenavond. Dat is waar hem draait. Niet de jeugd met een discokarren en een paar kop. Wie houdt in de kop is dan een interview te geven? En is er scherpe wieven. Kapot, wat weer ooit voor gewerkt hebben. Jongens, zit ik wel kijken hoe vies en vuile gore ene kweker. Toch een t-shirt aan, doe veel op. Gang tot het Zwalplein af.